Oké, klokjes. Ai, krik, klokjes. Waar? Terugslag. Ah, Mami maakt gewoon famous op TikTok, Rosso. Ik ga verhalen voor deze vraag. Als er iemand voor die man ook een taart gaat brengen. Ik ga dan banana poes. Ik ga het reden doen. Maar dan kijk je hoe die likes. Ja, net voor mij zoeken een gitaar voor die man. Hoe een gitaar voor die klokjes krijgen niet. Aski. Je moet niet op kop aan zitten. Je gaat dan voor iemand gaan tonen. In de mond druk. Mijn god, oh man, geskeef. Je gaat om reden voor iemand naar. Oh, wat? Zeg niet als er mensen zoeken een gitaar voor die man. Of gehaald. Ik heb nog gehaald voor een gitaar. Je ziet ja, bij een gitaar speelt. Ja. Hij roept nog een puntpeloek. Ja, hoe meer dat, even hoe meer dat. Oma. Hij niet, hij gaat die geld maken op mijn man. Voor Nee, check. ik ga er op type opzetten, maar kijk voor lijst krijgen. Ja. Ik ga toch voor iemand vragen. Hij gaat iemand zeggen, ik heb de gitaar. Hij zegt, ja, breng het alsjeblieft. Nee, uit nog. Ja, dan gaat het branden. Bijna. Oh, want ze Zit poetsen. zo vleetjes. Ze poetsen. Hé, waarvoor die bij de jong? Bora. Ik zei wat er eigenlijk gestaan. De man hoe laatste 2 kussen. De laatste 10 gebracht. Nee, die bier gaat voor mij ook. Ah, kak. Nou moet het gemaakt.